Waardeloos besluit van de KNSB. Wij begrijpen het ook net. Want de KNSB hier zelf, ik had twijfels bij de onderbouwing van IJsdom en Zoetermeer. Dat wij hier eigenlijk verwachten dat de KNSB nou, ik van die zekerheid keersen hier. En het besluit wat er nou leidt, dat is natuurlijk echt een grote teleurstelling voor u als bestuurders die daarmee met waanden binnen. Provinciebestuur Tialf en de gemeente Heerenveen. Maar nog volle meer voor al die mensen die gebroeker binnen van Tialf, die bij de organisatie van Tialf belutsen binnen. Het bedrijfsleven hier in Heerenveen, we snappen het net. Want Tialf had toch altijd in het verleden gewoon aantoond dat het altijd goed is hier. De wedstrijden goed organiseren. We hebben een fantastisch mooie sportinfrastructuur hier opgebouwd. En die willen we alleen nog maar versterken. En hebben een mooi plan lezen, wat door de provincie gefinancierd is. En nou dit, dat letten we net samen hoe de zin in. Dat is misschien wel een klap voor elk Fries klopjend retreat-head. Ja, zeker. Dat is ook in de tijd wel blikken die hoe Tialf ik leeft. Maar net alleen in Friesland. Ik vanuit het hele land krijgen we natuurlijk enorme enthousiaste reacties van Tialf. En daar gaat de KNSB nou helemaal om voorbij.